Ik weet iets leuks. Vanavond, bij mij, indrinken. En dan de hele avond stappen. Zuipen tot de zon opkomt. Dit soort plannen worden wekelijks bij mij op school gemaakt. En die plannen komen uit. Elk weekend hebben ze de nacht van hun leven. Maar de dag erna kunnen ze zich niets herinneren van die fantastische nacht. Af en toe hou ik ook al van een feestje. Maar voor mij hoeft het niet op deze manier. Uitgaan kan toch ook anders? Jongeren zijn tegenwoordig helemaal losgeslagen. Na 2 jaar niets te kunnen doen, kregen ze intense behoefte om te feesten. Knaldrang wordt dat genoemd. Maar jongeren die uitgaan, zouden hun eigen grenzen niet meer weten en kennen de ongeschreven regels van het feesten niet meer. Jongeren drinken meer en sterkere drank. Dit leidt tot meer grensoverschrijdend gedrag, agressiviteit en geweld tijdens het uitgaan. Het alcoholgebruik onder jongeren is problematisch. Volgens het CBS kwam in 2022 zwaar alcoholgebruik voor bij bijna 1/4 van de 16 tot 20-jarige jongeren die drinken. Veel alcohol drinken in korte tijd kan leiden tot een blackout en soms zelfs coma. Toch is de algemene opvatting dat het cool is om te drinken en om alle remmen los te gooien. Hierdoor is drankgebruik onder jongeren een maatschappelijk probleem geworden. Echter, er zijn wel nog alternatieven voor het uitgaan als je de volgende middag niet brak wil wakker worden. En die opties worden nog minder als je minderjarig bent. Als 17-jarige wil ik uit met mijn vrienden. Bij een leuke plek met een paar gezellige drankjes. Een plek speciaal voor jongeren. Waar we kunnen kletsen, dansen en kaarten. Waar we kunnen drinken zonder de druk om dronken te worden. Waar we gezellig kunnen dansen zonder ongewenste aanrakingen. Waar we kunnen losgaan zonder alle remmen los te moeten gooien. Het gaat er met name om dat het toegankelijk, betaalbaar en gezellig is voor jongeren. En dat we de volgende dag een herinnering hebben van die gezellige avond. Zelf ben ik nu in gesprek met de gemeente Zwolle om zo'n plek speciaal voor jongeren te creëren. Maar Zwolle heeft meer input nodig. Denk ook mee. Laat Zwolle een stad zijn voor jongeren en door jongeren. Ik weet iets leuks. Vanavond, gezellig met z'n allen de stad in. Naar dat nieuwe tentje op het plein. Paar drankjes, beetje dansen, leuk kletsen, gezellig.